Het Centraal Orgaan Opvang Asielziekers wil bij het AZC in Drachten extra bouwen om nog eens 200 vluchtelingen op te vangen. Het totaal aan asielziekers daar komt dan op 800. De gemeente Smellingeloon is positief. Je zit te zoeken naar alternatieven van hoe je de vluchtelingen het beste op kan vangen. Ten meer omdat het gesleep met mensen zoals we de afgelopen weken gezien hebben, ja, dat konden wij als college eigenlijk niet aanzien. Dus vandaar dat we gezocht hebben samen met het COA naar een alternatief van een iets permanentere aard. Voor eerst gaat het om een tijdelijke opvanglocatie. Ik ga ervan uit dat het tijdelijk is, maar ze zetten hier iets neer. Nou, dan ga ik ervan uit dat het toch zeker een jaar staat. En in een jaar kan natuurlijk een hoop gebeuren. Kijk, mocht er dan sprake zijn van dat de vluchtelingenstroom afgenomen is of dat er statushouders gevestigd zijn, dan kunnen we altijd nog praten om het weer af te bouwen. Wethouder Van der Horst verwachtte dat er draagvlak is voor de komst van de extra vluchtelingen. Ja, ik denk dat er zeker in de gemeenteraad is het draagvlak. Het is natuurlijk nog wel even kijken van hoe de bevolking hier tegenover staat. Nou, ik schat zo in, ook gezien de reacties van toen, van 1997, denk ik dat er veel draagvlak voor is om het op deze manier te doen. De gemeente moet nog al instemmen met de uitbreiding.